hun specifieke kleur groen. Ja, is dit nou zo'n Iers mannetje of is dat een... Ja, wat is het eigenlijk? Een jager? Wie dacht er vanuit een auto dat het misschien een verwijzing naar St. Patrick's Day kon zien? Misschien woont hij wel een echte Ier. Goeiedag. Goeiedag. Gij ziet meneer Goerts. Ja, Meneer Goerts, wij zien van L1, programma Onderweg. ja. Kent je dat? Ja, dat ken ik gewoon. Wel eens gezien. Ja, waar. We worden ons avond vragen of dat een verwijzing was naar Ierland. Ja, dat heb ik gekocht in Beieren. In Beieren op het Tsjechië verbaard. In Beieren op de Mert. Ja, in Tsjechië, Beieren. Zijn we toen geweest in Tsjechië. In Tsjechië. Ja. En dat was toen ook al in die kleuren. Ja, zo die kleuren. Maar meneer Goerts, wat heb je met die kleur groen? Ja, de kleur groen, ja. Wat ik over heb eigenlijk, verf. Wat ik over heb verf. Jij had nog gewoon ergens een pot groen staan. Ja, En en toen- dan heb ik die groot geverfd. Ja. Maar Maar ja, dat was een beetje lang vanaf. Dan heb ik ook een beetje groot gemaakt. Ja, dat was groot. Maar dan heb ik gewoon voor elke verf. ik zie het, want als ik De wet, dat was wet. ik aan de achterkant kijk, Ja, dan ja. zie ik Dan dat heb het is ja. een iets andere... Je hebt een beetje gevoeteld, meneer Goerts. Ja, daar heb ik een beetje gevoeld uit de groot. Goed, Maar volgens mij kunt je gauw genoeg weer een keer aan de gang, of niet? ja, maar, Want het begint af te bladderen, hè? Ja, maar ja, ik word dat goed kennen. Hè. Want ik heb het uit het hart. Oh, hier. Ik heb de twee kniepen, ik heb de oren heel erg. Is dat ook een telefoon? Ja, Oh, dat, ik weet niet of het belangrijk is. oh, dat. Hallo? Verkeerd verbonden. Ja, het zal wel zo zijn. Woont je hier alleen of woont je samen? Samen. Ja, met de vrouw? Gewoon. Ja, En waar is die nou? die is binnen. Oh, die heb je binnen. Wacht, Perlie. Oh, kijk. Hallo, buurvrouw. Is het keukenpapier of wc-papier? Nee, op reclame. Ja. Goeiedag. Goeiedag. Volgende week van bij de promotie voor de voedselbank. Hè. Heel goed. We moeten zorgen dit gaan Gewoon doneren. inzamelen. Oh, inzamelen. Is heel grote koop bij de voedselbank. Ik heb het net op de radio gehuurd. Maar goed ga je dan wc-papier doneren? Heb je gewoon ik ben vrijwilliger bij de voedselbank en dan doe ik inzamelen. Zodat ik zo'n bij de winkels Heel goed. in te zamelen. Dat we dat grote bijeen krijgen. Succes ermee. Ik ken je ook binnengekomen even. Dag mevrouw Goert. Ja, Hallo. Ja, Hoe is het met u? Goed. Ja? Ja. Wordt je net aan het eten? Nee, Nee? nee, ik zoet naar binnen. Want het is Dat is een Ja. beetje laat oh om ja, te 2 eten, uur is een hoor. beetje Ja. laat, hè? Nou, Maar wat vind jij van al dat groen? ja. Ik vind dat wel goed zo. Ja? Ja. Oké. Dus jij houdt ook wel van groen? Ja, gewoon. Ja, per se van groen. Maar ja, Ook een man zei, en ik bewonder zijn eerlijkheid, hij zei Ja. van, ik heb toevallig nog een pot groene verf. ja, dat is waar, ja. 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 Er was al groen geverfd, ik toeskwam. Dus, Oh, dat had dat stiekem gedaan, zonder dat je ja. geen wordt weggekomen toen ze toen alles Ja, het groen. was al geverfd. Dus, Ja, en inmiddels ziet je eraan Ja. gewend. ja. Hey, ook een man vertelt van, hij kent hem meer zo goed, want hij had het aan het hart, hij had het aan de knie. Ja, hij had reuma, hij had 2 nieuwe knieën. En hij had een nieuwe heup. Of geen nieuwe heup gerestaureerd is die. Ja,
Fietsen gaat heel slecht. Ik ben bij de fietsen ben ik 2 keer per week geweest. En toen kwam ik terug en toen was het slecht weer. En, ja, dan ging ik lekker wandelen. En met het wandelen is het slechter gegaan met de knieën. Ja, het is slecht weer geworden. Ja, klopt dat echt, als je met slecht weer last van de... Ja, dat heb ik... Nou, heel slecht. Ik ga een stuk weer. En voor de hein. Maar, ik heb vogelopstapeling. Oh, hier. Ja, om 7 uur begint het s'avonds. Dan ben ik 5 op de bank. Dan begint het. Wat begint er dan? Ja, dan wordt de vogel begint te traden en alles. Oh, jee. Als ik fietsen, als ik de fiets of zo gaat, dan moet ik al goed kijken. Dat is waar. Nou, doe fiets niet meer veel. Nee, fietsen maar. Dus samen fietsen zit er ook al niet meer in? Ja. Nee, ik heb een elektrische en die wil geen elektrische, dus dan heel Aha! de een beetje op. Ja, Want je wilt geen voetelfiets? Nee, ik Walvoeteren met verven, maar niet met, ook, met fietsen? Ja. Ik zou meestal tuinen achter de zoden. De zoden laat Ja, ik dat is ook nog wel Wat doet je nog wel samen? Ja, toch nog genoeg. Hè? Ja? Ja, eten en zo. En op overdag. vakantie met de dochter meestal. Ja, Waar gaat je dan naartoe? Spanje, Kroatië. in dit Spanje, zo de zoden. kleinzoon, De zuster dat en de kleinzoon van ons is Ja, op de de crossen. motocrossen. motorcross. Dat is 2 keer al Nederlands kampioen geworden. Is dit jaar ook Nederlands kampioen Ja. geworden? Dus dat wordt misschien... Wie al dus, hè? 18, net 18. Ja, Dus dat Ja. wordt misschien nog een hele groot, hè? Ja, wie weet. Wat heeft ook met dit te maken? dan? Ja, Ja. het kost veel, ja. Dat kost veel geld. Wat blijft? Ja, ik zag een foto daarachter. Is ze Oh, dat? daar worden nog heel klein door. Inderdaad, goed gezien, Van, Mitch. ja, daar worden nog best wel klein. Ja, dat. Nee, Inmiddels met die is de ze ander. 18. Maar nu we het toch over foto's hebben. Dat is hier boven de deur door. Ja. Wat, Dit is het. En Nee, mijn- maar- of wat oh, mijn? nee. Ja, dat. Wat is dat? Dat is gewoon gat. Dat heb ik zo gekocht in de winkel. Dat is niks. Dat is niks. Ik dacht, dat is nu een leuke foto van vroeger. Wat zo, ik dacht, dat wordt geen misschien vroeger. Zo. Nee. Maar dat heb je dus in de winkel gekocht. Oké. Ja, want zonnig werd er nog geheel licht. In Bokstel. De kleinzoon. Ja, Ja. in Brabant. Hoor. Brabant, ik over her. Woont hij in Brabant dan? In Nee, het zevende, Negelsom. Negelsom. Oké. Hey, en en wat een geweldig, zondag wat een geweldig. Kijk er weer de. Oh, alweer een bokaal. ja, het al pokalen. veel. Och, Dan de ganse werkplaats, het er volgen. dan gaan de uurtjes van opa glimmen. Dat heb ik al lang gezien. Ja, Als de ja. trots op de kleinzoon, of niet? Ja, dat, ja, kleinzoon, ja, gewoon ik ook daar kijken, dat soort. Wie het er? Teun en Mulder. Teun Mulder. Den Mulder. Teun de Mulder, oké. Ja, maar dan kunnen we dat heel vast opslaan. Dat mocht over een paar jaar mocht hij Ja, op het als er grootste dan, podium doorbreken. Dat we weten van, we hebben opa en oma van Teun Mulder. Ja. Teun de Mulder in de uitzending gehad. Ja. Maar even terugkomend op die vakanties. Stem je door dan ook vakanties op af? Als hij bijvoorbeeld moet crossen ergens of zo. spreek. Ja, in Spanje doen ze heel veel oefeningen in de winter vooral. Spreek ook in Spanje de bergen op en dan spreekt er de hoek. De geeft er gas en dan spreekt er ook 2 bulten, 3 bulten, spreekt er gewoon. En ook genoeg dat er kampioen is geworden, dat er eigenlijk te danken aan ja, Spanje. Nou hebben we in Nederland Jeffrey Herlings, hè? Ja, Ja. Die had je ook wel kennen natuurlijk. Ja, hè? Al een paar keer grote wereldkampioen. vriend van Teun. Ja, is die dat zo, grote hè? vriendje. Ja, vanaf Ja. 4 jaar is er al bevriend. Ja. Vanaf 4 jaar. Dus daar gaan die ken ook wel eens samen dan op de motor crossen? Of, Ja. Ja, nee, zo toen het laatste keer dat we geweest sinds winters, want dat is corona geweest. En toen was dat toevallig wel door, joh. En Dus toen dan is zitten er die in de ook winter zitten die allemaal door om te trainen? Of zo. Veel.
Maar die Jeffrey Herlings, die is dan wel wereldkampioen, maar dat heeft ook wel behoorlijk duk. Het een Die of ander heeft heel gebroken. veel gebroken gehad. Wie is dat met Teun dan? Het een al... Eén Ja, keer het Teun. sleutelbeen. Sleutelbeen. heeft al een keer gebroken Sleutelbeen. gehad. En de velden hebben ze hem gehaakt. En nu hebben ze weer losgemaakt. En roet gehad. Het roodje, de pin rood gehaald. Nou, de pin redden. En dan zet er dan over dit gooi gehaakt. En dan hoeft Nee. het bij gehaakt. Hij had een lelijk litteken. Ah, Ja. En toen zei de Kijk. dokter, dan zet mijn dochter dan dat zelf ook gaan doen. trouwens, je hebt het nou over de pen erin, hè? We houden ook de pen erin, want onze tijd zit erop. Ja, Oké. Oké. Maar dat komt op televisie, vind je het leuk? Ja, Ja? ik vind het wel leuk, ja. Ja.